Wassenaar College in Sleewijk is een kleine expositie ingericht rondom het ontwerp van het nieuwe logo van de school. We hebben besloten een nieuw logo te gaan gebruiken omdat wij erachter gekomen zijn dat we met onze tijd mee willen. En dat daar zeker een nieuw logo bij past. Omdat we erachter kwamen dat ons oude logo toch wel een beetje stoffig en ouderwets begon te worden. Dus vandaar. Leerlingen hebben meegeholpen met het maken van kunstwerken. Dus ze hebben het oude logo en het nieuwe logo beide onder handen genomen. En dat zo goed mogelijk in de Altena-sfeer weer neergezet. De tentoonstelling vond bewust plaats op 11 december. Nou, we hebben heel veel ouders in huis vandaag vanwege de oudergesprekken. Dus we vinden het leuk dat de ouders van onze leerlingen ook meegenomen worden in dit verhaal. Met het nieuwe logo kijken zij ook naar de toekomst. Wat ons betreft bijzonder rooskleurig en daar past het nieuwe logo uitstekend bij. Fris, vrolijk, uitdagend. Dat is ons toekomstbeeld een beetje. En dat past het logo wat ons betreft uitstekend bij. Het logo is ontworpen met een bepaalde visie. Nou, iets waar wij als school echt voor staan, als je goed meekijkt naar het logo, dan zie je daar sowieso de nieuwe frisse kleuren die we gaan gebruiken. Dus het geel, het blauw, het groen, het paars en het roze. En al die kleuren hebben een betekenis wat ons betreft. Maar wat ik nog belangrijker vind eigenlijk is de vorm waarin we die kleuren op het logo gezet hebben. Het is namelijk de vorm van een hartje. En de hartvorm is wat ons betreft de kern van onze school. Wij hebben hart voor onze leerlingen. En dat willen we graag in het logo tot uitdrukking brengen.